What's up mensen, ik ben een weekendje op de Schelling en in deze video ga ik een vette dronemontage maken. Ik was eigenlijk van plan de top 10 tips van de Schelling te geven, maar alleen vandaag is het mooi weer, dus ik kon niet echt de 10 dingen doen die ik wilde doen. Maar goed, check in plaats daarvan deze blogpost, daar heb je alle tips. Ik ga nu deze trap hier trotseren en daarbovenaan is een heel vet uitzicht en daar ga ik met de drone vliegen. Oh, ik ben kapot. Ik heb beter niet die nachos en die Black Angus hamburger kunnen nemen als lunch. Maar we zijn er. Take off. Zo, dat was het weer voor deze video. Ik hoop dat jullie het tof vonden. Als jullie meer drone shit willen zien, abonneer dan op mijn kanaal. Of als jullie andere dingen willen zien, laat het dan weten in de comments. En ja, thanks voor het kijken. Ik zie jullie in de volgende video. Later!